Ze is de succesvolste Olympisch zielster eer. Marit Bouwmeester van Warten. 2 keer goud, 1 keer zilver en 1 keer brons op de Spelen. Meerdere keren vrouw en Europees kampioen. Maar aan haar carrière komt een eind. De 33-jarige Bouwmeester houdt op van zielen. Ze wil meer tijd naar haar dochter terugbrengen en dus hakt ze nou de knoop definitief terug. Ik vond het wel heel moeilijk eigenlijk, want ik ben eigenlijk nooit echt geleerd maar de zielsport. Ik ben ook net per se geleerd maar de topsport. Ik denk echt nog wel dat ik het zoek in, maar ja, er is wel een prijs om te betalen dit keer en dat wil ik net. Dus ik vond het wel lastig, maar aan de andere kant ben ik echt wel heel blij mee dat ik meer tijd krijg met mijn dochter. Cambuur-icoon Fred Grim is interim trainer van Ajax. De oudkeeper van de Ljouwerters volgt John Heitinga op. Heitinga waard ontslaan vanwege de minder resultaten. Snijn volgt de eerste wedstrijd voor Ajax met Grim op de bank. De Amsterdammers gaan op visite bij FC Utrecht. Korfbalclub LDODK begint dit weekend aan het nieuwe seizoen, maar dat is voetendaallijks maar een tebekzetter. Speelsters Marije Visser en Esmee van Veen binnen zwier blessurerekken onder knibbel. Ze komen dit seizoen dus net meer in actie. Vlien hier zijn een wichtige rol bij de club. En uiteindelijk helle LDODK de hele finale. SC Cambuur Siljoen op visite bij Vitesse Arnhem. Haast 1000 supporters gaan mooi vanuit Ljouwert. Vitesse stiet er ook een puntenstraf onderaan. Cambuurcoach Henk de Jong wil de Arnhemmers net onderschatten. Een hele lastige tegenstander, dat weet iedereen ik. En normaal hak ik wel handjes van tegenstanders een beetje grotere meisjes binnen, maar dit is echt wel de complimentenburg. En ja, maar wij zien wel kans om derde wedstrijd te winnen. SC Heerenveen is al zo'n wedstrijden op Riegen net verslaan. Slaagt het om die Riegers in Fortuna Sittard vol te houden. Dat en meer bepraten we manje van zelfs weer in de Sportcast. Want Safir, deze Omroep Friesland Sportflits, graag om de volgende flits.